Dat is leren hier. Wat doet hij? Oké, ik lees nog even de Moest hij het oude was? Ja, dat is net zie je, dat is veel. Kijk hoe we Ja, maar dit mag je in vers lezen, want dat doet hij net zo vaak. Ik ben eigenlijk wel erg vrouw. Hij legt ja, maar hij komt nog net van het oude zwet. Ik wacht al, hè, net vaak. Ik zal hem wel eens heen Hoe vegen. lang dus een keer? Hoe lang? Maar dat is vaak, hè? 10 keer hier? Wat toch? Mem, was het hij thuis wel eens al? Nee, Nee, hij zei het krijgt wel wel. nou, dat weet ik niet. Wanneer dan? Dan moet je me dat Oké. even vertellen. Wat Nou, zo dat ik naar je vregen. Ik heb eigenlijk net zo goed. Hij? Men vraagt wanneer hij dan nou was, want daar wist ze niks van. Hoe lang? Hoe enkel wanneer dan? Ja, maar dat is... Dat is een keer voort, maar dat zou misschien dan... Was een keer fotmaat, oké. Ja. Dat hoeft ze bijna nooit. Nee, maar die hadden hier 2 keer per jaar. Niet vaker per hier. Nou, dat is dit nog wel een keer van hier. 1, 2 keer per jaar, zei het, als men fot is. Als de goed knap om in één keer Lijkt maar niks missen. Dat zei het genoeg. Ja? Ik doe het wel. Just dat ik ook? Laat me met jou. Ik get het, je gaat wel heel snel.